Nou, op zich goed in grote lijnen. We hebben 6, 7 vergaderingen gehad met de Democratische Partij. We hebben een 4-pagina draftakkoord achter de rug. In grote lijnen hebben we elkaar heel snel gevonden op basispunten van sociale ontwikkeling, economische ontwikkelingen en andere punten. Op het punt van staatkundige structuur is er een document van de kant van DP naar voren gebracht. En als partij zijnde, tijdens een vergadering vonden wij op dat moment dat we meer tijd nodig hadden om het te bestuderen. Zeker, we zijn een partij van een jaar oud en wij hebben ons niet gepositioneerd wat ons eindmodel moet zijn qua staatkundige structuur. Dus op zich zijn wij met elkaar over eens als het gaat om staatkundige structuur dat het volk een keer moet spreken over de huidige status, de huidige invulling van de status. Ik denk dat wij daarover geen discussie hebben. Trouwens, we zijn daar ook met elkaar over eens dat dat moet komen. We hebben met elkaar gesproken over een tweede referendum. Daar zijn we ook met elkaar over eens. Of Bonaire meer autonomie wil hebben, of binnen Nederland of binnen het Koninkrijk. Of Bonaire wil naar een volledige integratie. Ik denk dat het eiland het recht heeft om zich uit te spreken daarover. Nou, wij zijn daarover ook eens. Het enige, de Democratische Partij wil een eindmodel, in ieder geval het model Lubbers, als geest gebruiken voor het belopen van het traject van een eindmodel. En wij als partij zijn zeggen van nou, wij zijn 1 jaar oud. Wij zijn in ieder geval een verkiezingen aangegaan en we hebben continu gezegd dat wij geloven dat openbaar lichaam de status nu is dat Bonaire het beste in ieder geval kan ontwikkelen. En wij denken ook dat in de tijd Bonaire langzamerhand taken kan overnemen, meer autoriteit kan krijgen over taken en wie weet ooit dat wij ook meer autonomie zullen krijgen. Want laat ik het anders verwoorden, niet wie weet, wij behoren meer autonomie te krijgen, want er zijn taken die nu worden uitgevoerd en er zijn structuren waar Den Haag voor ons dingen bepaalt en soms bepalen ze dat in ieder geval niet snel genoeg voor ons of in ieder geval niet in de prioriteit die wij willen. Dus wij denken dat daar ook veranderingen moet komen, maar we moeten dat gebalanceerd doen, we moeten tijd voor nemen en wie weet dat het een model Lubbers gaat worden of een model Hirsch-Ballin of wat dan ook. Dus het is voor ons te prematuur om daar een model aan te koppelen. En zeker als we na de verkiezingen komen, 3 weken daarna, we hebben het nooit over gehad met onze kiezers. En ineens zeggen we tegen onze kiezers van nou, dit is ons eindmodel. Of in ieder geval de richting van ons eindmodel. Dus ik zeg tegen de DP van laten we dat buiten laten of laten we dat herformuleren. Dat jullie als partij zijnde kunnen interpreteren van goh, wij bedoelen hier het model Lubbers. En wij als partij zijnde kunnen tegen onze achterban zeggen van nou, wij bedoelen meer autonomie. Het zou kunnen zijn een model Lubbers of een andere partij. Het zou kunnen zijn dat we dat uiteindelijk een openbaar plus lichaamsstructuur noemen. Dus dat is de discussie. Ik vind zelf dat de brief, ja, het is van de ene kant goed dat het volk nu weet wat er gaande is, waarom het zo lang duurt. Maar het had niet gehoeven, want ik denk dat we er bijna zijn. En de bedoeling is dat we vanavond weer met elkaar samen zitten. Met als conditie dat wij de formulering van het laatste stukje van model Lubbers erin kunnen zetten. En als we dat kunnen, dan gaat het door. En anders niet. En dan moeten we kijken welke dag we wel doorgaan. Want de Democratische Partij heeft de deur opengemaakt om met de UPB te praten. Dat is hun recht. En nogmaals, wij zijn er niet voor onszelf. We zijn voor Bonaire, we zijn voor een stabiele regering. En soms nemen dingen hun tijd. Maar in het Spaans zeggen ze, lo bueno se hace esperar. De Democratische Partij is bereid te praten met UPB. Bent u dat ook? Nou, wij hebben een standpunt genomen, dat weet u ook, voor de verkiezingen, dat wij een virtuele coalitie niet met de UPB zullen vormen. Het is niet aan mij om te bepalen of zo'n positie daar wijziging in moet komen. Dat moet ten eerste onze achterban bepalen en ten tweede moet onze hele partij, onze leden dat bepalen. Op dit moment, als u mij vraagt, zeg ik nee. Het standpunt is hetzelfde, maar ik ben niet in mijn eentje de partij. Het is volledige achterbaan met leden.